Op het moment dat jij je mailadres wil koppelen met Outlook, moet je de volgende stappen doorlopen. Open Outlook en vul hier je mailadres in. Klik op geavanceerde opties en selecteer dan de optie ik wil mijn account handmatig instellen. Klik nu op verbinding maken en selecteer het type IMAP. Voor alle accounts die via cPanel direct admin zijn aangemaakt, kies je de optie IMAP. Vul hierbij inkomende mail je domeinnaam in, gevolgd door poort 465. Doe dit ook bij uitgaande mail. En klik vervolgens op volgende. Vul nu het wachtwoord in. Dat wachtwoord heb ik hier opgeschreven. En ik klik nu op verbinding maken. Het verbinden is voltooid. Klik nu op OK. Zo te zien krijg ik al een aantal testmails binnen. Maar om te verifiëren of het daadwerkelijk werkt, ga ik mezelf nu een mailbericht sturen. En ja hoor, ik ontvang nu e-mails en ik kan mijn e-mails verzenden met het mailaccount dat ik zojuist heb aangemaakt via DirectAdmin of cPanel. Het is gelukt.